Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Zie je al aan het filmen? Ja. En wel, joh gasten. We gaan hier kamperen en de rode roos schoten. Wat gaan we hier doen aan? Zet ik een pauze? Hoe doe je dat? Ja, hetzelfde doen, lekker als Sanne. Take 2. Joh gasten, we zien hier op reizen en we kennen dat hier. Plankendaal, nee, een Puienbroek. We gaan hier een week logeren en ik ga proberen voor alle dagen een video te maken. Maar we moeten hier kijken in mijn kofferbak die gesloten is. Minuutje. We gaan hier dus reizen, kamperen. Ik heb dat nog nooit van mijn leven gedaan, dus ik weet wel dat dat een beetje een avontuur was. En in 30 kun je dus ook in een kofferbak boom, boom, boom vullen. Het zitten hier schoenen in, hallo. Voilà, we gaan hier nu kijken voor die tent te zijn. Ik denk dat dat al een grote attractie heeft ze zelf misschien. En ja, ik weet eigenlijk niet, ik heb de juiste parking gestart, stond het hier camping. Oh ja, camping, kom ik kamperen als dat juist in zit. Maar kijk, je nog in één tent te zien. Hallo, wanneer ik een papier zo en gaan kijken als we hier binnen gaan of hoe dat hier zit, als we gemist zijn van wie echt. Ah, maar je Charles, mijn poes zit daar nu, ze is Pokémons aan het vangen en ik vang hem ook Pokémons in. Ik heb er al veel gevangen, shit hè. Maar onze tent app zetten, dat was een beetje een probleem. Ik heb dat proberen te filmen, met een camera is er beslist van uit te volgen, ik weet niet waarom. Maar onze tent, we mogen niet laten, maar kijk. Je staat een klein beetje scheef, ziet, daar is die beetje hoger dan daar. Maar ja, Kimberly heeft er alle vertrouwen in. Onze tent is eigenlijk ook een beetje lekker zweeftent. De ene kant is van de grond en de andere kant op de grond. Dus als er een beetje wind komt, is onze tent weg. Maar ja, Poes heeft er alle vertrouwen in. Ik kijk het niet. Oh, en er had verdomme 2 uur na gewerkt voor die tent te zetten. Dat is een spaalhuis Kiev, moet ik kijken. En ik er om. We zijn schil van de dust en hier pulletjes water. Die koken die eten, want het is hier 45 graden. Ik zie dan puffen en aan blazen. Ik heb honger. We moeten naar die dwaze matrassen pompen. En ik wil eigenlijk nog slapen, maar het is veel te warm voor te slapen. Maar ja, we hebben toch een stukje kabel, kijk. Ah ja, dat weet je er dus ook nog niet, want dat is ook verwijderd. Met een verlengkabel kom ik hier toe. Ja, je was te kort. We gingen verdikken, we moeten rond die staken kamperen. Ik zei ja, ik zie hier naar de winkel achter nog een extra verlengkabel. Puntje bij paaltje op. Het is nog allemaal een beetje goed gekomen. Nu gaan we hier kijken of we hiervoor te installeren en dat voor het wat eerst is te doen. Je zegt, pas verdikken of moet je hier kijken naar dat uit zijn kluts. Kijk, daar is hij, uit de tuin te versieren. Wat doe je nu? Wat doe je nu? Staanplaats 17. We staan op staanplaats 17, dus als je hier de tent wil komen beroven, het is nummer 17, dat is mijn tent. Hij slot mee ook, dat is eigenlijk ook een probleem, maar goed wat. Zie je wat filmen? Ja. Kijk zeg Charles, we moeten hier de matras pompen, nee? En dan ziet er in min een kleine matras uit, maar ja, nog een keer. Kimberly heeft er vertrouwen in, ze zegt dat gaat groeien. Het is goed dat de mensen die niet zien dat ik aan het tof zien ben. Hé joh gasten, ik weet toch wat we niet meer vanavond? Keun, barbecue. Tudum, tudum. Tudum, tudum, tudum. Het zit er gewoon 3. En hier staat er nog een keun. Hela, we zien hier vandaag een beetje op ontdekkingstocht. Dus vandaag een filmpje van misschien een beetje sizen. Maar ze hebben trouwens zeker nog avontuur in zitten. Nee, maar kijk, we hebben er een prijslijst gevonden met alles wat je hier kunt doen. En dat is hier echt wel machtig. Je kan hier pedaloon, kajakken, roeien. Je kan hier echt alles doen. Je kan hier echt zo'n massa's dwarse shit doen. Dus. En de volgende filmpjes, dat is mijn bedoeling, voor alle dagen een video te maken. En kan je zelfs een zonnebril kopen voor 3 euro. En een buff, we moesten een beetje code in. En een petje. Machtig. Dus nu gaat het misschien een beetje de saaiste vlog van de week. Maar anders, dat je er boom wel met avontuur zijn. Ja, kijk hier. Ik heb dat meer gehouden ook ervaren met een boot en al. En dan als op springen. Oh, ik zit echt heel zitten, gasten. Maar mag het? Ziet het ook zitten? Ja. Wacht, kan naar de camera? Het is een foto. Ja, helaas, mijn er een skateboard te voelen, nee. Ik kan mijn nek breken zien, ik weet het niet, ja. Ola. Hoe doe je dat, hè? Oh. Ik denk dat dat niet vrij is, gast. Ik ga het eens kwijt leggen. Vroef! Ja, gewoon doen. We hebben er hier dus gaan eten, pizza.
En van eens weer een vette chance. Maandag die goedkope pizza. Ja, dat was te goed. En we zaten weer hier in het stadje van Wachtebeke. En het komt er een keer naar ik. Hey Agne. Ik zei ja. Agne. Het is toch juist hè. Ja, jij niet meer bekende van eens. Maar dan Arne zegt. Agne. Vroeg nog komiek weg. Maar ja goed wat. Dus dat is hier nu. Hey joh. We zitten nu zo in de wc's en de douche. Hier zijn de wc's voor ja, kaka te gaan doen. Hier zijn de wc's voor de lavabo's. Hier zijn de wc's voor pipi te gaan doen. En natuurlijk moeten we er eens ook was. Nee, kun ik er hier zijn. Hij er ook waskamer zie. Maar hier kan ook doen. Misschien zit er nog geen in. Boom! Ah nee, kijk daar is een douche. Oh ja. Maar eens vandaag we er niet te veel een avontuur kunnen doen, kan ik zeggen, we hebben er ferm en zelf voor die tent te zetten. Maar al die filmpjes zijn verloren gaan. Op een of andere manier zijn we een camera error. Dus ja. Maar morgen, er is hier in de buurt een trampolinepark, een springkastelenpark, een massa zotte skateboardshop met snowboards ook, en zo'n, ja, ik zei dat nog eens vroeger. Het is hier massas veel te blijven, ja, we willen echt zotte ding doen. Allee, en nu gaan we eraan slapen. Dus de tent moet met 2 geld het donker buiten. Er hangen wat kerstkaartjes in, maar dat af en de volgende dingen zijn. Ja, we moeten een beetje dingen sparen, ook voor het laatste keer. Hallo, tot en draai, tot morgen zeker.